Ja. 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 We zijn begonnen! Put your hands up for Pierre! Ja, ja! Deze had ik niet aangekomen! Put your hands up for Pierre! Put your hands up for Pierre! Ja, ja! Jij hebt dat ooit nog! Ik wilde net vragen, hebben jullie ook een leader? Ja, het is een goed begin dit. Ja, dit is een heerlijk begin. Een ijzersterk begin. Mensen, welkom bij een speciale editie van De Eerste de Beste. Dit keer doen we het iets anders. Een experiment met een speciale gast. Ja. Pierre van Hooijdonk. Pierre, welkom in Den Haag. Dank je. Om maar als eerste een soort Eerste de Beste-achtige vraag te stellen. Jij was vandaag al in Den Haag. Waarom? Nou, mijn vriendin die komt uit Den Haag. Oké. Okay. Kijk, kijk, kijk. De mooiste vrouwen komen uit Den Haag, mensen. Jij hebt verstand van vrouwen. Ik heb een Haarlemse. Een Haarlemse. Ja. Ja, ja, ja. Ook goed? Ook goed. Maar ik moet wel eerlijk bekennen. Ze is oorspronkelijk geboren in Zevenbergen. Onder de rook van Breda. Dus. Ja, ja, okay. Met de roots zit het wel goed. Ja, prima. Ik heb ook nog heel even gedacht. Dat ik het paard van Troje had binnengehaald natuurlijk. Ja. Uit Den Haag. Maar nee, deze was goed. Ja, ja. Ja. Ze zijn het dus wel. Zo, en zo heet ons poppodium ook, hè, het paard van Troje. Ja, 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 ja. Dus ik zou zeggen, geniet van Den Haag, man. Mooie stad. Achter de derde. Ja, nou ja, welkom. Mart heeft hier opgeschreven, hoe is het met je? Een mooie eerste vraag. Ja, ja, ja. Nee, heel goed. Gezond gelukkig, dat is in deze tijd het belangrijkste. Absoluut. Ik kom op een leeftijd waarin je toch wat vaker mensen in je omgeving hoort met klachten. En ja, mensen ook komen te overlijden. Dus ja, tegenwoordig beginnen we over de gezondheid. Ja. Als we een vraag krijgen van gaat het goed met je? Maar dat gaat goed. Dat gaat goed en de rest gaat ook hartstikke goed. Kijk, perfect. En met deze heren ga ik ervan uit dat het ook allemaal goed gaat. Ja, tuurlijk. Nee, anders zeggen wij het wel. Ja, nee, heel goed. Heel goed. Nou ja, we zijn natuurlijk een podcast over de keukenkampioendivisie. Pierre, als eerste, jij hebt 4 jaar in de Eerste Divisie. Hoe heette het toen de tijd toen jij er speelde? Was het de Toto-divisie? Nee, heel goed. Precies zoals jij het zei. Toto-divisie. Eerste Divisie. Toen heette het gewoon de Eerste Divisie. Old school, hè? Ja, je merkt het, hè. Wij gaan gelijk de diepte in. Hè? Je bent natuurlijk zo de studio voetbal gewend. Ja, nee, ik moet heel even schakelen, maar... Ja, nee, daarom. Ik probeer zo snel mogelijk aan te pikken. Dus ja, weet je, probeer aan te haken bij ons. Ja. Even kijken, 2 jaar met RBC, 2 jaar voor NAC. Ruim 130 wedstrijden. Heb jij dan nu, als je naar de keukenkampioendivisie kijkt, krijg je daar nog een speciaal gevoel bij dan? Of helemaal niet? Weet je hoort vaak de kritieken dat het een beetje flutcompetitie is. Mm-hmm. Nou ja, zo nee, zijn kijk wij ik niet er... eens, hè? Nee, ik ook niet. Wij zeggen het is de meest geile competitie die er is hier. Nou ja, als hier niet was geweest, dan denk ik niet dat ik in het betaalde voetbal terecht was gekomen. Nee, is het wel echt zo belangrijk voor jou geweest? Nou, omdat ik een speler was die op zijn 19e stopte bij een derde klas zondagamateur. Ja. En toen naar RBC ging. Nou, en op dat moment ook nog helemaal niet rijp was voor het profvoetbal. Ja. Ik was lang, maar ik was echt een stuk smaller dan dat ik nu ben. Fysiek helemaal niet in orde. Dus. Gewoon stappen ook, lijkt mij. Gewoon met zo'n derde klasse. Tuurlijk, dat is een enorm gat. Maar daardoor wel de tijd gehad om te kunnen wennen aan. En uiteindelijk beter door te ontwikkelen. En wat resulteerde in de carrière die ik heb gehad. Maar zonder... Eerste Divisie was er geen Pierre Hooijdonk geweest. Ja, ik ben altijd gek op een beetje oude voetbalnamen. Hè? Zo met welke spelers speelde je eigenlijk bij RBC? Ja, bij RBC. Een hele goeie. Was echt een hele goede speler. Maar raakte geblesseerd aan de Achillespees. Gerry Voets. Uit de Vendert. ja, dat denk ik ook. Ja. Erik Helmonds. Ja, bekende natuurlijk. Bekende. Ja. Van Hoeveren. Ronald Verhoeveren, Gerard Meijer was een ook heel erg belangrijk geweest voor mijn carrière. Niet zozeer dat hij 12 assists per jaar gaf, maar Gerard was een straatschof. Hij kwam uit Rotterdam en wij kwamen eigenlijk allemaal uit Brabant. Ja, en nog nat achter de oren. Nou ja, eigenlijk wel ja. En hij was een beul. En in die tijd hadden we geen VAR. En kijk, je moet dingen niet romantiseren, maar ik werd wel heel snel volwassen in... Ja, het was straatvoetbal. Straatvechten met een bal. In vele gevallen. En is niet altijd netjes. Want ik kom af en toe wel eens een speler tegen die voorstopper was geweest. Ja. En die neus staat nog scheef dan. Nou ja, dan ga je wel... Je schaam je wel een klein beetje. Weg. Ja, een klein beetje voor je gedrag. Maar het was op dat moment was het wel eten of gegeten worden. Ja. Dus je moest mee. Dus het was niet altijd even prettig, maar uiteindelijk
was dat de norm. Ja, soms zie je nu, hè, weet je, nu in de keukenkampioen-divisie, er worden zoveel verdedigende fouten ook gemaakt. En weet je, gebeurde dat ook wel toen in die tijd? Of was het niveau nog wel wat hoger voor jou niet hebben? Jouw idee? Vroeger was niet alles beter, maar ik weet wel één ding, dat het niveau wel toen echt wel hoger was. En dat had met name te maken dat de wat oudere eredivisie-speler, die ging altijd... Juist, ja. Dat was standaard. Hè? Dat was de route, die kon niet helemaal meer mee bij de middenmoot eredivisie. Ja, gingen ze naar de eerste divisie. Gingen ze in de eerste divisie spelen. Ja. Plus, we hadden geen jong elftallen toen de tijd. Ja. Nou zijn die niet bepalend voor het niveau, hè, maar... Doet het voor jou iets van de charme af van de competitie? Door die jonge elftallen? Jazeker. Ja? Omdat ik gewoon, die verneuken de competitie. Luisteren, jongens. En de ene keer wat duidelijker dan de andere keer. Maar het kan natuurlijk niet zo zijn dat nou ja, NAC speelde tegen die verloren van een elftal. Dat was 14 jaar en misschien een jaartje ouder. Dat was super jong, omdat Ajax in Liverpool aan moest treden. Ja. Nou, dat pakt nu zo uit, maar we hebben ook voorbeelden genoeg gezien dat het omgekeerd uitpakte. En dat... Het is gewoon competitievervalsing. Ja, ze moeten gewoon ook al met de vaste selectie gaan zo gaan spelen. Maar dat hebben we ook al 1000 keer benoemd in deze podcast. Maar dat blijven maar we ook maar doen. Ze doen er niks aan. Ze luisteren niet. Schandalig. Hey, maar RBC daarna naar NAC. Ver, jij bent natuurlijk NAC-man. Ja. Wat is nou jouw eerste herinnering van Pierre? Echt bewuste herinnering. Dat is toen hij wegging. Ja, eigenlijk wel. Want dan, kijk, ik weet al. Zat er toen een huilende Ferry op de bank. Maar gewoon de held, Pierre gaat weg. Nou moet je niet gaan lachen, maar dat klopt. Nou niet op de bank, wij zaten in het stadion. En ik weet nog wel van dat Pierre speelde met buikschuivers alles op en eraan. Maar het moment waarmee ik bij zat, toen had Pierre bij Celtic getekend. En toen had hij afscheid. Bij NAC Utrecht was het volgens mij. Ja, En toen stond er zo'n Schotse doedelzakspeler. en ik was een beetje een puberjaar of 13, denk ik. En ik stond echt op die tribune dat ik echt met mijn jas zo over mijn dingen. Gewoon, dat ik dacht van dat mag echt niemand zien. Maar dat was best wel mooi. En wij zeiden ook van, zoiets maken we bij NAC nooit meer mee. Hè? Zo'n goede spits en Nederlands elftal gehaald. En toen die avond... Had je bij NAC al Nederlands elftal gehaald? Ja. Netjes. Ja. En toen toen debuteerde meteen zijn opvolger, Graham Arnold. Dat was uit Australië. Een held geworden. En die maakte er toen meteen twee. Dus daarna spraken we niet meer over Pierre. Ja. Hey, en Pierre, wat is jouw eerste herinnering van Ferry? Ja. Nou, de eerste keer dat wij elkaar eigenlijk gesproken hebben, was volgens mij bij het B-side toernooi. Ja, nee, met dat boek. Dat zat ervoor. Bij het NAC-museum. Dat zat ervoor. En dat was gewoon liefde op het eerste gezicht. Hoe gaat dat? Keek elkaar in de ogen. Wat gebeurde er? Dat staat niet in het draaiboek, jongens. Nee. Nou, het was meer de manier van twitteren. Zijn roem ging razendsnel. Ja. En de toon... Hij gaat even recht op zijn toon. Voor je het weet zit je in een hok in Den Haag. Ja. Ja. Nee, maar de toon was met zoveel humor en eigenlijk ook wel grapjes waarvan ik denk, die... Ja, jouw humor? Ja, die zou ik wel willen zeggen, maar dat kan ik niet. Ja. Hij zegt ze vaak voor op Twitter. Ja. tweet dit even. En toen hebben we denk ik een keer later nog bij dat toernooi. Ja, bij BZ Rats toernooi. Dat was toen net corona, alles moest weer op slot. Maar dat toernooi, dat was een dag daarna. Ja. En toen moesten we weer op 1,5 meter. Alleen begon te regenen en toen stonden we denk ik met 1000 man onder een heel klein tribune. Ja. Goed in de olie. Gezellig, ja. Goed gedronken. Zeker. Pierre, die houdt er wel van volgens mij. Ja, 100%. Jij spuugt er niet in, hè? Nou, ik vind mezelf eigenlijk een uit de hand gelopen amateurvoetballer. Maar in alles, hè, vanwege de late ontwikkeling. Ja. Maar ook, wat doe je... Heb je altijd na de wedstrijd wel een biertje gedronken? Altijd. Ja. Dat is standaard. Ja. Ook al een beetje ter ontspanning. Dat had je ook nodig. Het was een soort van standaard. In de B-jeugd. Nu heet het dan onder 17. Ja. Nou, dan na afloop wedstrijdje gespeeld. En 5 gulden de man lappen. En dan kregen we 3 biertjes. En dan kregen we de vierde van de kantinejuffrouw. En dat ging zo door. Ging naar de A-jeugd en ging naar de tweede of het derde deed ik hier mee. Eerste. En dat heb ik eigenlijk al doorgetrokken. Heb je doorgetrokken tot Feyenoord? Zeker. En de vrienden van mij tijdens mijn carrière, die hadden wel toevalligerwijs ook dezelfde bloedgroep. En wie waren dat dan?
Nou, dat was bij NAC, was dat Peter Remie, Ton Lokhoff. Ja. Bij Feyenoord was dat... Paul Bosveld, denk ik. Ja, Paul. Ja. Zeker. ik heb bij Nederland zelf al een keer... moesten we België uitspelen in de IJssel. 3-0 winst. En Stan Valks, die reserve was. Ik was ook al altijd reserve. Ja. Die zei... Super sip. Snel omkleden Lange. Nou, binnen 2 minuten hadden we gedoucht en stonden we aan de bar daar in Brussel snel wat bier te drinken voordat we weer met de bus naar het kareel moesten. Ja, maar ja, ik zie het eigenlijk maar een beetje zo. Het is wat de maatschappij heeft met de vrijdagmiddagborrels. Ja. Dat was voor mij het moment na de wedstrijd. Ja. Ontspanning. En zondagavond allemaal naar Amsterdam, toch? Dat was echt zo'n profvoetbalavond. Nee, maandagavond. Maandagavond. Maandagavond gebeurde dat wel heel vaak. Ja, en waar gingen jullie heen dan? Nou, dat een vast rondje was... We begonnen... En dan al die horecavrouwen erbij, hè, denk ik. Oh, ja, die waren ook allemaal vrij, hè? Ja, horeca dingen was het. De Bastille. En dan van de Bastille gingen we daarnaast naar Surprise Bar. En die sloot dan weer om 1 uur. En dan moest je naar Bananenbarretje. Het feest van... Ja, het feest van? Joop. Het feest van Joop. Ja, ja, ja. Ja, ja. In Amsterdam. Ja. Ja, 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 mooi. En, ik ken alleen Jantje verjaardag. En met welke gasten ging je erheen dan? Nou, wij gingen bij NAC met de hele selectie. En dan Romeo Zonne van, die dronk niet. Dus die zat altijd een busje rijden. Maar daar kwam je... iedereen eigenlijk kwam je tegen. Maar ook gewoon van andere clubs. Gewoon, gewoon tegen wie je net gevoetbald had, bij wijze van spreken. Ja, dat kon zomaar. Oké. Okay. En dat ging wel allemaal goed altijd. Ja, werden daar nooit robbertjes nog uit? Nee, nul. Nee. Dat was gewoon... Was er een keer bij NAC dat... wie waren dat van de tegenstanders? Dat ook bleven hangen toch een keer? Bij NAC... zeg maar, in de Beatrix... Nou, ja, Go Ahead, die kwam daar en... ja, die... Die bleven nog wel even. Normaal moet je altijd 2,5 uur na douchen inpakken wegwezen. Maar die hadden dan afgesproken, als we bij NAC spelen, dan blijven ongeacht het resultaat, dan blijven we 1,5 uur hangen. En dat mocht allemaal. Ja, klasse. Lekker, hey, Ferry vindt het nooit zo leuk als we het hierover hebben. Ferry's zoon zit op korfbal. Ja, schandalig is dat. Als nakker is dat, maar jij hebt natuurlijk een zoon die later ook bij NAC is gaan voetballen. Hoe is dat dan? Nou, die wilde op korfbal, maar toen heb ik... Vertel, wat heb jij gedaan? Nu moet je hem tips geven. Ja. Nu moet je luisteren. Ja, ja, ja. Nee, ja. Je kan je voorstellen dat die kleine natuurlijk maar 1 ding kreeg als cadeautje. Een voetbal. Ja. Ja. Ik wilde weer eigenlijk, egoïstische gedachten, maar ik wilde weer terug. Ik wilde de cirkel van mezelf weer opnieuw herhalen. Ja. En dan doe ik niet op profvoetbal, maar het feit dat ik in ieder geval in zijn kinderjaren niet naar een manege hoefde. Ja. Of korfbal. Dus ik kon weer gelijk. Ik voetbalde toen de tijd. In 2007 ben ik gestopt. Sydney is van 2000, ik was 7 jaar. Toen ben ik zijn trainer geworden. Ja. En ik voetbalde toen de tijd al ook met links. Gelijk bij de amateurs. Dus ik kwam bij die amateurvereniging. Dat was voor mij, daar ben ik helemaal leven gekomen. Dus dat was voor mij, Kasi. Dus ik zat weer helemaal terug in de cyclus. Maar heb je nooit getwijfeld of hij wel voetballer wilde worden dan? Want ik kan me voorstellen, als je zelf voetballer bent. Ik bedoel, en het wordt dan ook met een paplepel ingegoten. Je zegt het al, eerste cadeau is een bal. Heb je ooit een gevoel gehad dat hij geen voetballer wilde worden? Na een half jaar aan de Marouchlijn, denk ik. Hè? Ja, nee, ik heb... Ik heb nooit het gevoel gehad dat hij geen voetballer wilde worden. Maar ik heb ook nooit het gevoel gehad dat hij voetballer zou worden. Profvoetballer. Nee? Je zegt pas op latere leeftijd. Ja, een beetje hetzelfde als wat ik had. Ja, jullie hebben 1 cruciaal jaar gehad, toch? Dat hij met zijn opleiding klaar was, zat het ook weer? Dat jullie echt 1 jaar lang hebben geïnvesteerd? Nee, hij was eerstejaars B. En toen was hij voor de eerste keer, want ik ben al die jaren zijn trainer geweest. Okay. Was hij voor de eerste keer de beste van het elftal. Dus het was ook niet zo dat clubs hem niet in de gaten hadden. Ja. Nee, was nog niet goed. Het was eigenlijk gewoon een middelmatige jeugdspeler. Ja, zeker. Wel met een hele goede trap. Ja, maar dat kon misschien wel door zijn trainer dan. Ja. Dat op latere leeftijd is gekomen, Pierre. Ja, zeker. Dat zegt wel iets over jouw trainerskwaliteiten dan. Ja, als je maar mee aan de slag gaat. Hè. Ja. Nee, maar toen is hij in zijn eerste jaar naar NAC gegaan. En toen hebben we gezegd... Want
hij liep achter. In ieder geval, dat is normaal dat je achterloopt. Zowel fysiek ook. Als voetbaltechnisch hebben we gezegd, als jij je, hij zat in het examenjaar HAVO, als jij slaagt, dan mag je gewoon gaan focussen. Dan mag je het jaar daarna doen een tussenjaar. En dan ga je volledig focussen op voetbal, trainingen inhalen, 's ochtends ga je trainen, ga je krachthonk in. En dan 's middags bij NAC. En ja, dat heeft hij opgepakt. Ja, hoor je dat, pap? En dat heb ik dus gemist. En eigenlijk vrij snel is hij, kreeg hij een contract aangeboden. Okay. Ja. Okay. Uiteindelijk is hij daar weggegaan. Misschien niet op de meest... Is dat dan nog een smetje op de... Op het gevoel van NAC? Op je NAC-liefde. Nou ja, wel. Zeker, want ik zelf ben met NAC gepromoveerd. En ja, je weet wat dat betekent voor de stad Breda. Toch zeker toen de tijd ook vanwege de hunkeringen. Toen was het al wat langer geleden dat NAC Eredivisie had gespeeld. Nou ja, en eigenlijk alle ingrediënten die waren aanwezig voor hem om een belangrijke rol te spelen in de promotie. Alleen ja, de trainer had andere gedachten en die dacht dat het op een andere manier ook zou kunnen. Okay, maar dat, ik kan wel merken dat we in Den Haag zitten, hè? Zo gereserveerd. Nee, maar ja, dat is wat het is. Ik bedoel, ik denk dat elke andere trainer die stelt zijn topscorer op. En ja, het was zeker in het begin toch? Toen scoorde hij toch in 7 wedstrijden 10 keer? Ja, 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 nog een hat-trick erbij. Ja, ja. Heel goed maar begonnen. Wat was dan precies de reden waarom hij op een gegeven moment niet meer speelde? Ja, Maurice mocht zijn vader niet, denk ik. Nou ja, ja dat, dat speelde mee, denk jij? Nou ja, zeker. Zeker. Ja. Nee, wij hebben... want mensen... Hij heeft mij gevraagd of ik assistent werd in de eerste week. En dat wilde ik niet. Ja. Nou, dat was ook allemaal geen probleem. Maar later... hij had ook gezegd dat Sydney eerste spits zou worden. Stokkers, daar wilden ze vanaf. En uiteindelijk, ze zouden wel een andere spits halen. Eerste spits, dat heeft hij ook eerlijk gezegd. Alleen de eerste competitiewedstrijd stond Stokkers in de basis. Nou, dat strookte niet met A, hetgene wat er in de oefenwedstrijden was gebeurd. En B, ook niet wat hij tegen mij had gezegd. Dus ik, maar toen ben jij naar Stijn gegaan of zo, om daar wat van te zeggen? Nee, maar ik heb gebeld. Ik zei, Maurice, ik vind het prima dat jij die keuze maakt. Hij is trainer van NAC. Ja. Maar dat betekent wel dat Sydney ergens anders naartoe moet. Want die moet nu spelen. Ja. Minuutjes gaan maken. En ja, die gaat hij dan niet krijgen. Ja. Nou, dat was ook geen probleem voor Stijn. Dus die heeft Manders ingelicht. En toen kregen we een document waar hij transfervrij weg kon. Ja. En toen was eigenlijk alles nog prima. Alleen bij de eerste wedstrijd dat die Stokkers had omgewisseld voor Bilate. Na 10 minuten scheurde Bilate zijn hamstring. Ja. Dus Sydney zat helemaal niet meer in de plannen van Stijn. En NAC staat 1-0 achter tegen de Bos. Sydney komt er in de 10 minuten. Maakt 1-1, maakt 2-1. Ja. Dus toen had hij eigenlijk gelijk weer een probleem. Want de achterban die je toen nog bij mocht zijn. Ja, die vond het natuurlijk prachtig. Was jij aan het morren? Ik was wel aan het morren, ja. Ja? Ja. Was je ook wel kwaad om? Nou ja, vooral ook omdat inderdaad, kijk, wij kennen al die verhalen niet. Maar kijk, Sydney van Oudek is een jongen van de eigen jeugd. En die moeten sowieso een streepje voor hebben op een type sowieso. Vin Stokkers. Want ze waren geen ongeveer... fan van Vin Stokkers? Ik ben geen fan van Vin Stokkers. Okay, nee. Die waren ongeveer net zo goed. En dan vinden wij natuurlijk als supporter dat onze Sydney moet spelen. Hè. Dus, en je had wel in de gaten dat er spelletjes werden gespeeld. Want hij is er 2 keer ook echt in de 91ste minuut ingevallen. Terwijl we, ik noem maar wat, 2-0 achter staan of zo. Mm-hmm. Dus dat het echt geen nut meer heeft om hem in te laten vallen. Dus dat had iedereen wel door dat niet alleen maar op voetbaltechnische reden. Ja, maar wij kijken er dan een beetje, denk ik, ook als voetbalsupporter naar. Bestaan dat soort spelletjes? Zal zoiets, zeg maar, wij kijken dan natuurlijk, als je ziet 92 minuten en inderdaad de spits valt in bij 2-0 achter, dan kan je al gauw zeggen inderdaad van, maar gebeuren dat soort dingen ook echt? Nou ja, ja maar de eerlijkheid gebiedt wel te zeggen dat het gebeurde in een coronajaar en anders kom je er nooit meer weg. Stijn was er nooit meer weggekomen om die dingen te doen in een vol NAC-stadion. Dat bestaat niet. Alleen, niemand mocht bij die wedstrijden komen op een gegeven moment. Heel vrij snel in de competitie
mocht er geen publiek meer bij. Ja, en ook bij trainingen niet. Dus ja, wat gebeurt er dan bij een club? Ja, als je als supporter zijnde zit je thuis en dan kijk je in de krant wat daarin staat. Mm-hmm. Ja, en dat geloof je dan maar. En anders had hij het niet gedaan. En meer houvast heb je niet. Nee, natuurlijk niet. Nee? Nee, want dan dat is dat heel dan tegenwoordig loop je te piepen dat er wat bekers bier vliegen. Maar dan waren de vaten afgeschoten, denk ik. Nee, maar dat zijn maar dus het dan is in die end wel goed gekomen, toch, met Sydney. Mooie transfer gemaakt. Jawel, zeker. Redelijk in Heerenveen, zit bij Heerenveen. Tuurlijk, alleen het is niet. Uiteindelijk is het niet het plaatje. Nee. Zoals je het vroeg hebt. Nee, zoals je het graag had gezien. Ja, je had je zoon gegund dat hij eigenlijk hetzelfde mee had gemaakt als jij kampioen worden. Promotie. En het scheelde nog heel weinig, hè? Ja, zeker. Maar ook te meer, omdat ik had veruit het grootste spelersbudget. Dus daar was voldoende kwaliteit om te promoveren. Ja, maar dit jaar zit het daar niet in. Hè? Mogen we er al heen, Lars? Of, over dit jaar met NAC? Want dit jaar zit het daar niet in. In tegenstelling tot toen is dit wel ingecalculeerd, hoor. Ja, het is echt een soort tussenjaar. Ja. En nou was het afgelopen vrijdag was het echt verschrikkelijk tegen VVV. Ja. Maar op zich is dit wel. Ja, kijk. Het moet allemaal niet te lang duren, want je merkt nou wel dat er toch wel ergens wordt een beetje rumoer, want je zit. Ze hebben echt gezegd van we gaan het van bovenaf opbouwen. Dus eerst een raad van commissie. Ja, wat zit daar nog boven die de aandeel moeten bewaken, de stichting. En ze gaan echt van boven naar beneden. Maar ja, de supporters en ik ook heel terecht, die zeggen van ja, maar wij willen in januari wel alvast 1 of 2 goede aankopen voor het volgend seizoen. En dus dan zou het wel fijn zijn dat er ongeveer een technisch directeur komt. Ja. Dus dat. Dat speelt nou wel. En zeker als je dan van die slechte wedstrijden speelt zoals tegen VVV. Ja, dan gaat het wel daarover. En ben jij nog een beetje betrokken nu erbij? Bij NAC? Nee, niet direct. Nee. Maar je bent er geweest. Maar daar zeg je toch een soort van. Ik ben eventjes in de winterstoppen. Dus al een aantal jaartjes terug. Toen was een paar bakjes koffie gedronken zeker. Als adviseur. Nee, ik zat in een technisch hart, zoals dat toen de tijd. Klankbord. Technisch hart. Nou, je maakt echt de beslissingen. Ja. En wij moesten in de winterstop kijken wat er nog gehaald kon worden. Maar dat wilde je niet blijven? Oh. Nee, dat had ik toen ook al gelijk maar gezegd. Omdat je voor analisten bestaat? Nou, of gewoon met die rol het je is, niet het is licht. Of het een of het ander. Ik vind op zich vind ik best interessante gedachten. Mm-hmm. Alleen dat betekent dat ik mijn tv-werk, daar moet ik mee stoppen. Want dat is niet te combineren. Ja. Dan zit je met twee petten op. Precies. Dat wil je niet. En ja, zou je het ooit nog willen? In de voetballerij, niet per se bij NAC misschien, maar gewoon iets? Nou, ik denk dat dat te zijn de tijd zeker wel een keer voorbij gaat komen. En wat voor hoedanigheid. Als NAC is overgenomen, het is helemaal Breda nu, dan pas jij er prima tussen. Maar Pierre is al onbezoldigd Maar je kan best twee dingen doen, toch? Het is bij Gert-Jan Verbeek altijd goed gegaan natuurlijk. En trainer zijn en aan de leeftijd. Dus het kan gewoon. Er zijn meningen over. Die stond geloof ik 16e in de derde Bundesliga. En dan kwam je even vertellen bij Ajax Feyenoord hoe het allemaal moest. Dat die rechtsbekken niks verkonden. Ja, dat is toch maar jij zegt niet combineren. Dat is gewoon. Nee. Niet als je TD bent. Nee. Oké. Wat wil je het nog over hebben, Lars? Ja, Lars, vertel. Er staat hier nog, Mart heeft nog wat opgeschreven. Heb je wel eens last van je reet omdat de hand van Ferry er zo diep in zit, zie ik hier staan. Nou, wat een veel gestomme vraag. Maar is geen Veronica offside, hè? Nee. Zou je daar gaan zitten een keer? Wat vind je van zulke programma's? Nee. Waarom niet? Nou, omdat ik. Ik wil voetbal inhoudelijke dingen horen. Ja, daarom zit je hier natuurlijk. En met een glimlach, prima. Op het moment dat de glimlach gaat overheersen en die gaat naar de 90% toe. Ja, dan wordt het een beetje te. Nou ja, vind ik. Maar ieder zijn ding. Maar uiteindelijk blijkt het te werken. Er is genoeg publiek voor. Ja. Maar het heeft weinig meer met voetbal te maken dan natuurlijk. Toch? Ja, vind ik wel. Ja. Van de meiden zijn gisteren Westkamp staand beffen. Ja. Dat ja. Ik ook wel eventjes. Dat is net op een randje. Dat is een beetje geforceerd af en toe. Ja. Een klein beetje. Klein beetje. Niet. Het is wel een beetje de manier waarop we eigenlijk het gros van de mensen elkaar aanspreken. Ja, een beetje kantine praten is het. Ja, dat is natuurlijk weer wel zo. Want als we het over Veronica hebben, of vandaag in je krijgt er nog wel eens van langs. Vind je dat een probleem? Ik vind het geen probleem. Kijk, op het moment dat je weet waar het vandaan komt, wat de wind vandaan komt, kan je de deur dicht trekken. Zo, dat is heel mooi. Dat gaat op een tekeltje. Ik sprak
een tijdje terug iemand die zei van, vind dat niet vervelend, want jij krijgt veel kritiek. Ik zei, nou, ik krijg helemaal niet veel kritiek. Ik krijg kritiek van dezelfde. Ja. Dat is iets anders. En als je dat dan maar met regelmaat hoort, mm-hmm. dan lijkt het alsof mm-hmm. je veel kritiek krijgt. Alleen, als elke keer dezelfde persoon dat zegt, dan doet het bijna niet zoveel. Omdat ik ook gewoon wel weet weer wat dat vandaan daar komt. Zit ook weer wat achter. Nou ja, ja. Maar ja? Dat, is het maar dan dat, zo'n slang, zeg maar dan? Ja, dat is het wel. Okay. Dat is het wel. En mensen worden, zonder dat ze het doorhebben, geïndoctrineerd. Over van alles. Of het nou de keeper van Ajax is die je dan zelf dan moet. Naammannetje zullen ze? Naammannetje? Nee, want ik ken hem niet. Nee, maar dat zijn Raffi. Toch? Ja, maar kan ik niet zeggen of dat wel of niet zo is. Okay. Maar je wordt beïnvloed. Je wordt beïnvloed. Meningen als wij aan tafel op zondagavond. Het beste voorbeeld is die raceback die PSV ooit had. Manolev. Ja. Ik kan me veel wijsmaken, maar die van elke speler, mm-hmm. ook van Messi, kan ik twee beelden laten zien maken, die niet goed zijn. En maar daar heeft Van der Gijp ook wel spijt van gehad, hè, dat hij daar zo lang door over is gegaan. Hij heeft hem wel redelijk kapot, want hij kon volgens mij toen zelfs nog naar Milan. Hij kon ook best wel goed voetballen, toch Manolev? Ja, die heeft hij kon nog naar Milan toe zelfs. Zo zeggen dat hij zeker niet zo slecht was. Nee, dat is maar niet. Als je bij WVV 7 kwam. Mm-hmm. Woensdrecht. Ja, Woensdrecht. Dan begonnen ze daar van, ja, lijkt Manolev wel. En denk je, wacht eventjes. Ja. Ja, maar dat is wat het doet met mensen. Ja. Maar jou persoonlijk deert het niet dat... Nee. Okay. Nee, ik heb er wel een harde huid door gekregen. Gekregen? Of heb je dat eigenlijk vanaf het begin? Ik bedoel, als je voetballer wordt, hebben mensen een mening natuurlijk. Vanaf moment 1 dat je op een veld staat natuurlijk. Heeft dat je nooit geboeid? Of? Zeker wel. Zeker wel. Maar ik vond het meer moeilijk in mijn beginjaren. Toen natuurlijk social media helemaal niet bestond. Als ik via ineens iemand hoorde dat ze iets over me gezegd hadden. Mm-hmm. Waarvan ik dacht van, hoe kom je erbij, weet je? Ik ben altijd aardig naar mensen toe. En waarom zeg iemand van, het is een lul? Ja. Dat vond ik heel erg vreemd. Alleen, uiteindelijk... Nu ben je er wel aan gewend dat mensen je een lul vinden. Ja. Nee, maar je komt er wel achter dat jij nooit voor iedereen het goed kan doen. En in het begin wilde ik dat nastreven. Maar dat is geen opgave. Die moet je snel laten vieren. Ja, en als iemand... uit oude Pekela of waar dan ook in Nederland mij een lul vindt. Ja, ik vind het prima. Maar ik bedoel, moet ik me daar druk over lopen maken? Wat iemand die ik nog nooit gezien heb of gesproken heb, wat die van mij vindt? Nee. Ja, gelijk man. Lekker biertje. Ben je dan blij dat je niet in de social media tijd voetballer was? Zeg maar, niet in het begin? Jawel, want ik denk ook wel dat voor de huidige spelers het prof zijn veel minder leuk maakt. Ja, dat denk ik ook. Ja, 100%. Omdat elke Jan Lul je een bericht kan sturen dat je... Mobiele telefoons met fotootjes. Je kan nooit een avondje gek doen. Moet je nagaan dat er nou naar Nederland-België 10 minuten na de wedstrijd dat er twee in de Nederlands elftal trainingspak aan het bier zitten. Ja. Dat ken niet meer. Die staan meteen... Maar zulke dingen, het is in mijn ogen niet leuker geworden. Ik vind de profs, die krijgen in de media ook vaak kritiek dat ze niet leuk zijn. Ik denk dat ze nog best wel echt wel toffe gasten tussen zitten. Mm-hmm. Alleen tegenwoordig is het als je een interview hebt van 4 regeltjes, mm-hmm. dan wordt er 1 regeltje uitgehaald en dat staat op alle knippen plaksaitjes en dat gaat de wereld in. En daar heb je dan last van. Want dan, je moet je verantwoorden. Ik moet dan tegen Joop zeggen, ja Joop, maar ik heb het zo echt niet gezegd. Mm. En Joop denkt misschien wel, ja klootzak, dat kan je nou wel zeggen, maar waar roken ze is vuur, want die krijg je ook altijd dan. Hè? Dat is ook een makkelijke inkoppen. Maar welke gozer, die was laatst bijna geschorst. Kramer. En Vaas, die keeper geeft een keer een leuk interview, eerlijk, zegt wat hij denkt. En dan moet je meteen bijna een matchje komen. Ja, maar jij toch zelf ook. Jij zit iedereen altijd af te zeiken op Twitter. Je hebt ruzie met Simon Mulder bijvoorbeeld. Jack van Gelder. Wie nog meer? Kruikenzeiker. Met wie heb je die zeik ik niet af hoor.
Nee, maar je hebt wel altijd honderd met een of andere Marengo ook op Twitter. Dronken. Liepen ze dronken te twitteren. Ja, hij met mij, hè? Ja. Maar hij heeft netjes excuses aangeboden, hè? Dat wel genaamd zijn. Ja, ik was ook aardig dronken, zei hij. Ja, dat is mooi. Dat is mooi. Hey, Pierre, we hebben ook nog een paar geluidsfragmentjes. Ja, we gaan naar een quiz. We gaan naar een soort van quiz. Heeft hij geen jingle, macht? En die horen we nu. Welkom bij de grote Is het Henk Spaan of Robin van Persie quiz. Het zijn geluidsfragmenten. Ja. En jij moet dan raden wie het gezegd heeft. Ben je er klaar voor? Maar hoe heet die quiz eigenlijk? Heb de quiz een naam? Wat heeft de quiz een naam? Is het Henk Spaan of Robin van Persie? Die spreken uit dezelfde mond. Ja? Dus antwoord is altijd goed. Antwoord is altijd een lekkere quiz. Dan win jij 100%. Oké, er komt de eerste. Ben je er klaar voor? Jazeker. Komt-ie aan. En wij hebben een zomer gehad met weinig regen. Dus voor de deur is een gazonnetje. Niet al te groot, 10 bij 10. Hij is helemaal vergeeld. Knalgeel. Ja. Dus ik heb enorme verwachtingen van die Pokémon. Ja. Wie was dit? Eén van de twee. Oh, het zijn niet volgens mij niet. Het was geen Bart de Graaf, hè? Het ging over een gazonnetje met Pokémon. Wie zal dat zijn van de twee? Is dat Henk Spaan of Robin van Persie? Het zijn niet momenten die per se over jou gaan. Oh, nee, ja, dan denk ik. Gezien de haargroei en de schedel, dan moet dit Henk Spaan. we gaan even kijken. Komt hij aan? Het antwoord. Ja. We hebben een zomer gehad met weinig Henk Spaan. Dus voor de deur. In de Hartgas podcast. Ja. Niet al te groot, 10 bij 10. Maar ze hebben vergeeld. Dus okay. Waanzinnig gesprek ook. Nou, dat was vraag 1. Hier luistert mijn opa altijd naar. Hartgras? Ja, de Hartgras podcast. Ja, wat is jouw favoriet? Luister jij wel eens een podcast? Zeg maar, wat is de beste? Ik heb helemaal geen opa's meer trouwens. Maar okay. Ik luister de NOS podcast. Ja. Voetbalpodcast. Maar dat moet je zeggen, hè? Je bent dat had ik wel gedaan als ik er zelf in had gezeten. Ja. Gegenpressing podcast, die gaat over NAC. Oh ja. Is die van de, dat is parel van... Van Benenstem is het. Oh, nee. Ja, en ik luister tegenwoordig ook de podcast over Heerenveen. Heerenveen? Ja, oké. Okay. Okay. En de eerste de beste natuurlijk. Ik ben vergeten te zeggen. Ja, jammer. Jullie laten me niet uitpraten. Oké, we gaan naar fragment 2. Fragment 2. Altijd bij fixtures om te zien welke wedstrijden worden uitgezonden, worden gespeeld in heel Europa, ze doen de vier grote competities. Conference League staat daar niet bij. Zo denken ze in Nederland dus over de conference. Ik versta daar ook geen ene kut van, mensen. Het zijn kutfragmenten. Sorry Pierre voor deze quiz, maar we gaan wel door. Dit zag er op papier erg leuk. Wie denk zou dit zijn? Was het Henk Spaan of Robin van Persie? Oh, weer, ja. Ik denk Robin. Ik kijk altijd weer Henk Spaan. Nog steeds Henk Spaan. Even luisteren. Weer Henk Spaan. Oh, wil je echt luisteren? Worden uitgezonden. Of worden het ging over de Conference League. Ja, we gaan door. En is dat de Conference League? Staat er niet bij. Ja. Nee, is het weer... Dit was Henkie weer. Ook weer in de podcast. En van meneer, wat was dit dan? Want die wordt toch niet meer zo vaak gevraagd? Ja, daarom heeft hij ook zijn eigen podcast. Eigen podcast. Ja. Maar zie je hem wel eens in het echt, Henk Spaan? Nee, nooit. Maar stel nou dat we hem hier... wat gebeurt er dan? Daar zijn mensen die je niet zo leuk vindt. Mm-hmm. En er zijn... Gluipers. Ja. Oeh. Dit is een gluiper. Okay. Maar wat is er gebeurd dan tussen jullie? Nou, want dat weet ik echt niet namelijk. Nou ja, dat heeft wel een beetje te maken, of eigenlijk alles te maken met Robin. Ik was analist in 2014 tijdens de WK. En toen is er een opzetje gemaakt tussen Robin, Hugo Borst en Henk Spaan. Om... Na afloop, want Robin die kwam niet bij de NOS tijdens dat toernooi. Oh, ja. En toen de laatste dingen kwam hij na heel veel vertraging. Maar dat had te maken met het feit dat zij aan het bellen waren. Kwam hij bij Jack van Gelder toen de tijd zitten. En toen begon hij over Van Hooijdonk kan beter gaan golven. Wat overigens een fantastisch idee is geweest. Ja. Daarover later meer. Ja. Komt er nog aan. Maar ja, daar waren
Henk Spaan en Hugo Borst de verantwoordelijke voor. En dat weet ik, heb ik uit eerste hand ook van mensen rondom mijn Nederlands elftal die het echt kunnen weten. Ja. Want anders zou ik dat ook niet kunnen zeggen. Ik heb daarna nog een keer, toen had hij weer iets over mij gezegd. Heb ik hem gebeld, heb ik gevraagd, Henk, ik weet waar, hè, waar wringt de schoen? Nou, dat werd allemaal een beetje niet verdraaid. Hij zei eigenlijk helemaal niks, dus er was niks aan de hand. Nou, prima. Iedereen mag kritiek hebben op mij. Ik vind dat geen enkel probleem. Want, maar als jij... hun vonden jou te kritisch over Robin van Persie? Ja, dat was de insteek. Dat is de insteek, juist. Okay. En wat mij het meest eigenlijk, daar ben ik eigenlijk... werd ik echt pissig over. Dat was dat er werd een voorselectie gemaakt vorig jaar voor Jong Oranje. Jong Oranje. Ja, en hij schrijft columns in, weet je, Amsterdamse Parool, krant? Denk ik. Parool. Parool. De plaatselijke suffertje noem ik dat altijd. En toen stond daarbij dat het heel erg vreemd was dat Sydney speelde bij Bologna net. Dat Sydney Vooijdonk bij de voorselectie. Daar zit iedereen bij. Ja, ik ben nog net niet opgeroepen. Maar. Dat hij bij de voorselectie van Jong Oranje zat. Ja. Oké, als je problemen hebt met mij, dan ga je niet over zoiets wat helemaal geen... issue is, want het is geen... Gewoon over de rug van jouw kind. Nou, precies. Ja, weet je, dat vind, dan ben je een glijpend. Ik ga geen taart eten met Mauri Stijn. Maar als ik Sam Stijn een mooi goal zie maken tegen Twente, dan zeg ik bij Studio Voetbal dat het een hele goede speler is die met scorend vermogen... Mm-hmm. Ik bedoel, daar heeft die jongen geen ruk mee te maken. Nee. Maar dat is zoals ik erin sta. En het zegt heel veel over deze still wannabe bekend Henk Spaan. Beetje zoals ons wannabe bekend. Ja. Pierre, dat komt dus allemaal omdat jij kritisch bent geweest op Robin van Persie. Maar het ging het niet om een vrije trap, toch? Daarover gaat het. Ja, dat was het ding. Zo begon het, hè, met die vrije trap. Vrije trap, toch? Die ja, hij, dat is al heel lang geleden. Dat was één momentje. Ja. Dat was op zich... Weet je, dat komt elke keer terug en iedereen blijft het daar elke keer over hebben. Maar je gelooft ook niet dat één zo'n moment... Nee. De oorzaak is dat je helemaal broeieert met elkaar. Nee, dat kan toch niet? Vind je dat zonde of vind je het wel best? Ik vind het best. Ik bedoel, ik ben dat jaar dat seizoen later ben ik weggegaan. Bij Feyenoord, bij Fenerbahçe. Mm-hmm. Ja. En wat iedereen vaak vergeet is dat Robin... Want die denken dat Robin toen ook weg is gegaan. Nee, Robin is nog een jaar later. En die heeft toen eigenlijk problemen gekregen met Van Marwijk. Waardoor die niet meer bij wilde tekenen. Dus ik ben een tijd geleden nog... Ik kom me wel eens tegen. Maar dan is het... Zeggen jullie elkaar wel gedag? Ja, bij de Conference League finale. Ja, okay. In de catacomben. En dan geven we elkaar een hand. Ja, weet je, wij nodigen elkaar ook niet uit. Nee, voor de verjaardag. Jullie komen elkaar niet op de verjaardag tegen. Nee, maar... Robin van Persie krijgt van mij altijd een hand. Henk Spaan, die krijgt een poffert op zijn neus. Ja, dat is duidelijk. Zullen we er nog eentje doen? Om even af te sluiten. Anders mag al dat werk voor niks gedaan. Maar dan heb ik nog even één vraag. Want Henk Spaan is toch eigenlijk, dus eigenlijk ook de mond van... Spreekpop. De spreekpop. En dus maar ook van Hugo Borst. Maar Aten Mos heeft weer een hekel aan Hugo Borst. Ben jij dan ook weer team Aten Mos automatisch? Nee, ik ben altijd team van Hooydonk. Oké, okay. Heel goed. Ik ben wel team Aten Mos. Ja? Ja, zeker. Ik ben groot fan. Nou, ik ben ook weer redelijk gebrouilleerd. Met Aten Mos? Waarom? Nou, die heeft mij toen natuurlijk met dat voetbaltwitteraar van het jaar. Toen heeft hij mij natuurlijk die prijs uitgereikt. En dat was Dikke Mik. En Aad zei van, ik volg Ferry ook altijd op Twitter. Die heeft altijd goede analyses en dan echt diepgang over NAC en zo. Dus... En toen is hij mij een paar maanden later gaan ontvolgen. Ja, dat kan niet. Dus, in het social media. Dat was in de periode met Mauri Stijn. Dat was een periode met Mauri Stijn. Ja. Ik moet wel zeggen, jullie zijn wel chauvinistisch, hè, in Den Haag. Nee, maar jullie niet in Breda. Maar het mooie was dat er in Breda gebeurde wat. Werden we overvallen door een paar Haagenezen. Ja, wij denken we nemen nog een clubje over. Maar jullie zaten hier gewoon naar die Chinezen kijken. En hoe je eigen clubje eigenlijk bijna naar de kloten ging. En iedereen uit Den Haag begon zich druk te maken met wat er in Breda gebeurde. Het is wel zo. Inderdaad, we begonnen ons wel druk te maken om Breda. Heb ik trouwens nooit aan meegedaan.
Nee, ja, dat klopt. Ik heb maar dat zag ik ook wel een beetje op Twitter. Joop heeft ook maar een heel klein mening. Bescheiden meningen. Jongens, we doen er nog even twee. Komt er nog even eentje? Jullie zijn chauvinistisch. Nou, een keer eentje. Jullie zijn ook iets onduidelijker graag. Dit was te makkelijk. Dames en heren, komt ja. Weet je hoeveel huizen die ik had? Twee paarden? Ja. Twee konijnen. Twee katten. Ja. En een hondje. Een Jack Russell. Twee paarden. Wie heeft er twee paarden, twee konijnen, twee katten en een Jack Russell? Dat is denk ik Robin van Persie, want ik zag pas iets voorbij komen dat zijn dochter paard rijdt. We gaan even kijken. Weet je hoeveel huizen die ik had? Twee paarden? Ja. Robin. Twee konijnen. Ja. Twee katten. Ja. En heb jij huisdieren? Goeie vraag. Kijk. We gaan er diepte in houden. Heb jij geen huisdieren? Nee, geen huisdieren. Nee. Wij hebben... Ik vind het vies. Hond of poesen, man? Nee. Nou, ja, ik kan te zeggen. Oh. Dan zou ik eerder voor hond kiezen. Maar ik ben allergisch voor katten. Oké. Maar nee. We hebben twee konijnen gehad. Toen die kinderen een stuk kleiner waren. Maar die keken er eigenlijk niet naar om. Die beesten stonden in een bak in de garage. Dat ben jij het aan het doen, hè? Ja, en die zijn op een gegeven moment overleden. Zomaar, netjes begraven. Die kwam hier 2 jaar later achter. Ja. Ja, ja. Netjes begraven in de tuin. Ja, ja. Onder het kunstgras. Nee. Ja. Nee. Geen huis. Ik ben niet echt een dierenvriend. Oké. Okay. Ja. Het was vandaag ook nog toevallig dierendag. Ja. Eigenlijk. Ja. Maar helemaal geen op je bord. Nee, zie jij mijn hond die hier zit? Nee hoor. Ja, ik vond het een hele goede quiz. Ja, we hebben nog één vraag. Ga je nog een laatste? Ja, nee, dit is zo'n succesnummer. Gewoon nog een eentje. Gaan we uitmelden. Komt ie aan. Daar moet je iets mee doen hoor, met dit. Patent op aanvraag sowieso. Dit kort. Oei, oei, oei. Nou, komt ie aan, jongens. Dat wij een stilist die... alles op gevoel en nooit op kracht doet enorm zullen gaan missen op het veld. Dit ging over Joop Buiten in de A1 van Forum Sports, maar wie heeft het gezegd? Nee, dit is... Wie is dit? Dit is zijn de teksten van iemand die met veel bewondering naar een voetballer kijkt. Ja. Ja? En ik spaan over Robin van Persie. Dat gevoel heb ik ook erbij. Ja. Ja. We gaan even luisteren. Dat wij... Ja. Een stylist die alles op gevoel en nooit... Oh, dat ben ik. Ja. Oh, waarom ik mijn versie? Ja, nou, dat... Kijk. Ik heb er niet geloven. Nee. Zeker. Een man met voetbalverstand. Kon jij jezelf daar niet uithalen? Nee, joh, meestal zeg ik zulke verstandige dingen niet. Hey, even één vraagje tussendoor. Wie is er warriger, ik of Tom Egbers? Want Pierre, ik heb het vorige week hier in de podcast gezegd. Ik vond het waanzinnig. De eerste vraag aan jou tegen Polen, geloof ik. Pierre, speelt Oranje vandaag om te winnen? Dat was zijn eerste vraag aan jou. Hoe zat jij daar? Wat dacht jij toen? Want wij zijn met z'n drieën, even voor de duidelijkheid, en de luisteraars weten, wij zijn groot fan van Tom Egbers. Wij vinden hem waanzinnig. Nee, maar wel een beetje warrig af en toe. Ja. Hoe zat jij daarbij? Dat is Tom. Die, als je denkt van, nou, dit gaat goed appeltje eitje worden, dan is hij toch in staat om ineens uit een andere invalshoek iets voor je neus te gooien. Ja. Ja, daar ben je dan even stil van. Maar ben je er ook een beetje verbouwereerd van dat je denkt van, wat vraag je nou eigenlijk? Ja, en tegelijkertijd wil je ook niet een maar je snapte wel wat ik bedoelde. Een bot antwoord geven eigenlijk. Want ja, meestal, ik vind zo'n vraag die verdient een bot antwoord. Ja. Alleen ja, dat maar het was eigenlijk wel een goede vraag. Want het ging er toch om dat Oranje praktisch al, volgens mij was het tegen België namelijk, dat ze praktisch al geplaatst waren, toch? Zijn een puntje genoeg. Dan moet hij dat even uitleggen. Ja, nee, dat weet ik. Maar ik vond het dan mooi, want Rafael is volgens mij ook wel iemand die daar heel soms, dan zie ik jou en Rafael zo naar elkaar kijken. En dan denk ik bij mijn eigen, hopelijk gaan ze hem niet uitlachen na deze vraag. Ja. Soms heb ik wel het gevoel dat jullie dat een klein beetje stiekem doen. Nou ja, dat is een beetje de driehoek die we wel hebben. Dat kan zomaar gebeuren. En ja, kijk, wij hebben met z'n tweetjes altijd in de kleedkamer gezeten. Ja, jullie zijn natuurlijk Dick en Mick. En Tom heeft ook gevoetbald. Zegt hij. Herakles. Alleen ik denk dat Tom vaak zichzelf moest omkleden in het scheidsrechterslokaal. Waar je in je eentje zit. Ja. Nee, maar wij zijn gewoon wat sneller. Iets ad remmer. Ja, en Tom is een stukje rustiger.
Ah, ik ben wel echt fan van. Maar wel een hele lieve man, toch? Hij is super lief, toch? Super lief. Ja. Maar wat ik me nou afvraag, als jullie dan met zo'n interland en met Nederland zelf dan, je bent weg, gaan jullie daardoor ook met elkaar om? Of trek je gewoon je eigen plannen en je ziet elkaar anderhalf uur voor de wedstrijd? Nou, wij gingen weg. Wij zijn al tijden niet meer op locatie geweest. Door corona. We zitten altijd in de studio nu. Behalve in de wedstrijd in Nederland zelf dan. Maar ja. Ja, dan zit je in het stadion. Of nou de Kuip is of de arena. Ja, dan zie je elkaar daarna ook niet meer. Maar in die tijden dat je nog wel op locatie ging. Dan hadden we wel altijd een... hapje en een drankje. De avond voor de wedstrijd was het een hapje en een drankje. En na afloop zit je dan eigenlijk met de radiocommentatoren, tv-commentator... Zit je bij elkaar nog met een redactie en dan drink je wat. Wil je nog wat drinken trouwens? Nou, ik dacht dat je nooit zou vragen. Maar ben je wel eens dronken aangeschoven met zo met Raf? Dat jullie een keer lekker zijn gaan lunchen met zo met Oranje dan een beetje uit de hand gelopen? Nee, dat niet. Dat niet. Aangeschoten? Nee. Aangeschoten wild. Nee, ja. Nee, maar... je kan best een drankje doen. Zo, dat is allemaal niet zo... Ik bedoel, als voetballer zou je dat nooit doen. Ja, dat wel. Ja, profvoetballer. Ja, profvoetballer. Ja. Ik zeg klein nuance op de plaats. We hebben het nu natuurlijk al een beetje over Oranje. Het WK komt eraan, nog zo'n 50 dagen. Ja. Hoe sta jij erin? Als in waar het is, hoe er gevoetbald gaat worden, het moment van het jaar dat we met klimaatverandering bezig zijn. Dan moet je even met één vraag beginnen, denk ik. Ja. Nou? Niet net als Tom Egbers. Sorry, ik ben ook wel eens warrig, dat merk je. Wat zou dan, jij? Dan zou ik beginnen van, wat vind jij ervan dat we het in Qatar doen, het WK? Juist. Ja, nou, ik heb daar al wel wat over gezegd. Ik vind dat dramatisch, omdat eigenlijk na de bekendmaking van het WK 2018 en 2022, Rusland en Qatar. Dankjewel. Lekker macht. Vrij snel daarna wist iedereen eigenlijk al dat het gekocht was. Ja. En ja, Rusland lag dan natuurlijk 4 jaar dichterbij dan Qatar. Maar daar hadden ze de stekker uit moeten trekken. Ja. Eigenlijk uit allebei. En gewoon kunnen verplaatsen naar de landen die... Al de faciliteiten toen, hebben. Ja. Nou ja, precies. Ja. En die ook onderdeel waren van dat WK-bid. Dus ja, kijk... De ophef die nu continu ontstaat. En ik vind dat van de ene kant... Je moet nooit je ogen sluiten voor wat er ergens gebeurt. We hebben WK gespeeld in Brazilië. We hebben een WK gespeeld in Rusland. We hebben een WK gespeeld in Zuid-Afrika. Ja. Gaat niet alles goed, hè? Nee. Verre van alles goed. Dat is zo. Maar in Qatar zijn er wel ook... Door de bouw van stadion zijn gewoon doden gevallen. Zeker. Hier is het veel duidelijker. Dus, ja. Hè? Maar... Mensenrechten is niet alleen het bouwen van stadions. Hmm. Maar ik snap de kritiek. Aan de andere kant, ik wil alle programma's nog wel eens zien op 19 december. Ja, dat ben ik. Als een dag na de finale. Want? Omdat want, ik dan verwacht dan? Dat wij dat helemaal niet meer over Qatar gaan hebben. Nergens meer. Ja, dat bedoel je. Dat weet je, dan vergeten wij die problemen daar. Precies, en die problemen aan het voetbalfeest. Niet aan het voetbalfeest, maar meer dat het toernooi klaar is. De problemen zijn niet meer interessant. Ga jij daarheen? Ga jij daar eigenlijk heen? Ja, ik ga er wel heen. En heb je daar wel echt over nagedacht om misschien niet te gaan? Of was het voor jou duidelijk, gelijk wel duidelijk? Nee, ik heb daar niet over nagedacht om niet naartoe te gaan. Omdat mijn werk is, ik ben voetbalanalist. En... Ja. Ja, dat vind ik een beetje hetzelfde als wanneer dat je voetballer bent. Mm-hmm. Want dan doe je ook je werk. En ja, dan ben jij speler van Nederland zelf al. Ja, en dan willen we heel graag hebben dat die gasten dat die zich uitspreken. Dat die iets statements maken. Maar we weten allemaal, voetballers en politiek. Ja, het is allemaal een beetje voor de vorm natuurlijk ook. Nou ja, precies. Maar willen we dat dan horen? Maar vind je eigenlijk dus dat eigenlijk voor jou de NOS eigenlijk de beslissing moet maken of jij er wel of niet heen gaat? Dus zeg maar of zij wel of niet het gaan behandelen. Jij hebt gewoon zoiets van ze gaan het uitzenden en mijn taak is analyse geven. Dus zolang zij bepalen we gaan het erheen doen en verslag doen, ga ik er naartoe. Ja, vind ik ook. En als jij de rechten koopt voor een WK, voor de WK's, en blijkt dat, hè, want misschien dat ze, daar weet ik niet, of ze dat ze die eerder gekocht hadden al, dan dat zij wisten dat WK in Qatar zou zijn plaatsvinden.
betwijfel ik overigens wel, want dit is al heel lang, ligt al heel lang vast. Dan moet je, of je gaat en je pakt het aan, want je hebt die rechten gekocht. Mm-hmm. Of je verkoopt ze, je gaat niet. Nee, precies. En wat vind jij even, heb jij nog, zeg maar, spelers met wie jij in het verleden gevoetbald hebt, misschien bij het nationale elftal? Nou, ik denk niet dat ik de naam hoef te noemen, maar je hebt iemand die is ambassadeur van dat WK daar. Wat vind jij daarvan? Zeg maar dat mensen dat, nou, je kan het wel zeggen, Ronald de Boer zien we op tv, is ambassadeur en die schuift eigenlijk dat soort dingen terzijde. Ja. Zeg maar, wat kan je, vind je dat je dat als oud-speler, dat moet je toch niet zo erbij gaan zitten? Zeg maar ambassadeur daarvoor worden? Hij mag voor mij ambassadeur zijn van dat WK in Qatar. Weet je, iedereen is daar vrij in. Ik vind alleen dat je, hij had nergens moeten gaan zitten. Want hij hoeft voor Qatar, hoeft hij niet de ambassadeur te zijn die in talkshow gaat zitten en uit gaan leggen. Dat het allemaal wel meevalt. Dat het allemaal wel meevalt. Ja, dat hoeft helemaal niet. Dat is vooral weet je, steeds eigenlijk. En ja, maar dan ga je voor gaas. Hè, dus laat ik zo zeggen, ik had, als ik in die situatie voor Ronald had gezeten, dan had ik mijn werkzaamheden tot en met de WK voor tv opgeschort, stilgelegd. Ja, en ook niet aangeschoven bij talkshows. Ja. Want daar kan je alleen maar mee de fout in gaan. En daar gaat hij ook mee de fout. Ja, of hij had gewoon moeten zeggen van, ja, ik vind het heel vervelend wat daar gebeurt, maar wie zegt er nee tegen 3 ton, hè? Of zo. Ja. Dat had ook 3 ton. Wees dan gewoon eerlijk. Ja, maar ben jij wel eens benaderd voor zulke dingen die misschien ethisch gezien niet helemaal... Hè? Stel dus dat jou ervoor gevraagd. Kijk, nu hebben hun daar over gevoetbald, hè, Frank en Ronald. Dus daar zullen de lijntjes wat korter. Maar Stijn, maar volgens mij Beckham en dat soort gasten doen het ook. Stel dat ze waren bij jou aangeklopt. Wil jij ambassadeur worden voor het WK in Qatar? Ja, nou, ik sluit niet uit dat ik daar nee tegen had gezegd. Het is veel makkelijker voor mij om nu te zeggen dat ik de nee tegen had gezegd. Dat ga ik niet doen. Ja, want, zeg maar eens nee tegen een paar miljoen, hè? Zou het miljoen zijn? Je hebt al genoeg natuurlijk. Wel. Ja, maar dat, weet je, dat vind ik ook altijd wel makkelijk. Want dat denken we namelijk altijd van profvoetballers. Maar wij weten niet wat er in de familie is gebeurd. Mm-hmm. Ja, ik bedoel, ja, misschien hebben ze het geld nodig. Ja. Nou ja, dat zijn broer verneukt het nog wel eens op zijn werk. Dus ja. Ja. Nou, daar komt nog wel alles voor. Nee, ja, dat, en natuurlijk is dat makkelijker achter. En zeker als je ziet wat het allemaal losmaakt in Nederland. Dat is natuurlijk makkelijk. Ben jij een 98? Waarom had je dit jaar zo? Zeg maar, was dat gewoon een keuze? Of? Ja. Nee, maar je hebt bijvoorbeeld... Jij dacht dat ik met mijn 28ste kaal ben geworden. En dat ik daarna weer haar heb gekregen. Nee, goed. Wat ook eens best kan. Je bent in Turkije geweest, toch? Ja, is dat zo? Ja, ziet er goed uit. Ben jij eerlijk? Oh nee, ik bedoel meer gevoetbald, hoor. Ik dacht voor zaken. Maar je hebt het verhaal van Ronaldo, de oldschool Ronaldo, die had toen dat gekke driehoekje. Ja, maar deed hij omdat hij eigenlijk half geblesseerd was. En hij, toen zei hij van, dan hebben het mensen meer over mijn haar dan hoe ik voetbal. Ja, dat was ook daar, toch? Ja, dat was... Was dat 2002? 2002. Ik heb er nog steeds af en toe nachtmerries van, man. Nederland tegen Brazilië. Voorzet. Pierre naar de bal. Bliksemafleider, hè? Vasthouden en geen penalty krijgen. Jij bedoelt de goal, maar penalty situatie. Ja. Anders waren we gewoon wereldkampioen geworden. Ongelooflijk. Nou, het zat erin toen. Ja, absoluut. Dat was wel een gegeld team. Is dat het meest scheiden team waar je ooit in hebt gevoetbald? Ja, 98 hebben we nou Oranje 98. Ja, buiten Beekvrij Dames 2. Ja. Lekker man. Was dat de beste? Ik kon best wel wat, maar als ik daar ging meetrainen, dan had ik de eerste 2 dagen voor kwalificatiewedstrijd, had ik minimaal 2 dagen nodig om bij te komen. Ja, nou, om echt een beetje in hetzelfde tempo mee te kunnen. Ik vond het echt waanzinnig. Ja? Ik was eigenlijk ook een soort supporter, want je had de beste plek eigenlijk. Nou, echt. Toch? En ik kreeg nog een rugnummer ook. Ik hoefde eigenlijk nooit te spelen van het begin. Alleen als het een keer wat lastig werd. Ja, dan was zo'n super sub. Ja, populair in heel het land ook. Ik vond het ook wel kick als kleine jongen. Ik was 12 toen. Pierre van Hooijdonk komt erin. Put je hands up voor Pierre. Op dit toernooi.
toen waren wij een jaar of 17, 18 en wij zaten met onze vrienden bij elkaar te kijken. En toen was het dus Nederland-Zuid-Korea in de pool. Ja. En er stond 4-0, was leuk en gezellig. En toen kwam Pierre erin, die maakte de 5-0. Maar dat was wel onze Pierre die op een WK... Jullie daar. Ja, wij lagen op elkaar gedoken van blijdschap. Ja, en kikken. Dat zoiets dan kon gebeuren, dat was echt wel kippenvel. Ja. Nou ja, zo heb ik het eigenlijk zelf ook gevoeld. Ja, dezelfde soort van beleving. Omdat je... Wat voelde je dan? Ik was geen onderdeel van... de selectie van de Faroe-eilanden. Ik was onderdeel van een kandidaat. Wat gewoon kandidaat was om wereldkampioen te worden. En ik had dan ook nog een soort van eigen rol. En ik maakte de 4-0 tegen Zuid-Korea. Maar dan daarna was er weer een journalist die dan wel eens een keer zei van... Moet Hiddink niet beginnen met Van Hooijdonk? En dan zat ik eigenlijk al zo... Nee, niet doen. Maar hou me in deze rol. Ik vind het wel grappig, want je zat er dus echt als supporter eigenlijk. En ook misschien wel te denken van, wat doe ik hier? In die kwalificatiecyclus had ik wel mijn ja... Wel je waarde. Had ik wel mijn waarde bewezen als supersub. De eerste interland was Wales uit. Toen kwam ik erin bij 1-0 achter. En ik maakte vrij snel 2 goals. Ja. Uiteindelijk werd het nog 1-3. Ronald de Boer overigens. Toen nog geen ambassadeur van Qatar. Maar ja, dat... Ik werd ook gerespecteerd. En wat ik al zei... Kijk, gingen we vrije trappen nemen. Nou, we stonden met een paar gasten. Nou, en Frank de Boer nam vrije trappen bij Ajax. En binnen no time... had ik de status van, specialist. Ik kwam in deze wedstrijd, en dat had het verhaal eigenlijk nog veel mooier kunnen maken. Ik werd erin gezet. We kregen een vrije trap op rand 16. Toen dacht jij van... En Hiddink zei gelijk, wissel, nu. Dus het bord omhoog. Ja. Nou, en ik kom erin. En ik... die bal die lag al klaar, er stond niemand bij. Robin was er niet. Ja. Dus er stond helemaal niemand bij die bal. Omdat iedereen wist, dit is... Dit is zijn dingetje. Ik schoot hem in de muur. Ja. Ja. Heb je een vrij bij het Nederlands zelf een vrije trap gemaakt? Ja, wel. Eentje, vriendschappelijk. Vriendschappelijk, maar wel tegen Brazilië uit. Okay. Ja. Toen gingen we in juni, hadden we 2 wedstrijden tegen Brazilië. 1 keer 2-2, waar 11 man aan de scheid was toen. Die hadden allemaal voedselvergiftiging opgelopen. En in die tweede wedstrijd mocht ik 20 minuten voor tijd opdraven. Toen stonden we na een kwartier om een 3-0 achter. En ik maakte nog 3-1 10 minuten voor tijd. Mooie? Ja. Bij Dida. Wat is jouw favoriete vrije trap? Is dat die tegen Freiburg? Was dat tegen Freiburg? Was dat tegen Eindhoven? Freiburg, die kon niet. Ik dacht dat tegen Jalen. Nee, maar eigenlijk, weet je... Misschien de meest spectaculaire vrije trap van mezelf ga ik naar beneden halen. Maar ik kijk ook wel naar wie er in de goal staat. En... We hebben het net over die vrije trap tegen Dida. Mm-hmm. Ik heb Supercup finale tegen Real Madrid, tegen Casillas. Ik heb Champions League tegen Buffon. Ja. Ja, en dan zal ik er best nog wel 400 vergeten zijn. Nee, maar dat maakt het wel. Dat maakt het mooier voor jou. Dat wil je echt kicken. Ik neem nu ook nog vrije trappen op zaterdag. En ja... Daar hoef ik niet zoveel risico mee in te nemen. Dus de scherpte, die gaat er eigenlijk bijna af. Want waarom zou ik het risico nemen en dan dit naschieten... terwijl keeper gewoon in het midden blijft staan... en een meter van de paal ziet hij er ook in. Ja. Maar deze keepers, dat is wereldtop. Ja, maar wat Pierre eigenlijk wil zeggen... Mooi, die van Freiburg, dat was eigenlijk gewoon een speler die in de goal stond. Laten we wel eerlijk wezen. Tegen Freiburg had je 4 keepers op kunnen stellen. Maar die had... Niet normale trap, man. Ja, die was wel zuiver, ja. Dat is echt... UEFA Cup finale. En dan ga ik hem weer naar beneden halen. Dat is echt veel meer geluk geweest. Ja? Ik heb veel vrije trappen gemaakt. Eigenlijk bijna alles daar gebeurde... Daar deed de bal wat... mijn hersenen wilden, mm-hmm. of mijn voeten deden wat mijn hersenen wilden. Die vrije trap, die wilde ik gewoon keihard indraaien. Ik had nog geen bal geraakt. Ja. Wij stonden 2-0 achter, waren eigenlijk virtueel uitgeschakeld. En ik wilde een keer een bal raken. Mm-hmm. Klinkt heel simpel, maar dat was het wel. En met alle risico die bal
erin draaien. En misschien dat er iemand erbij kon. En niet, dan stuitte die misschien nog wel eens bij de tweede paal zo binnen. Wat je ook nog wel eens ziet. Dat iedereen er langs gaat. En juist. Die... En deze, die bleef maar gaan. Die normaal... Dus we kunnen eigenlijk zeggen dat het meer een onbewustie was dan we allemaal denken. Dit was een veel minder bewustie dan alle anderen. Hey, en weet je wat er gebeurde na die wedstrijd? Nou. Er kwam er een nummer uit, hè? Put your hands up, Poppy. Put your hands up, Poppy. Hey, maar Sydney heeft het ook, hè? Dat is ook bizar, hè? Dat blijkbaar toch te trainen is. Het is ergens wel degene. Maar zag je bij Sydney, als hij dan jong is, doet hij het, zeg maar, leert hij het dan aan? Ja, die heeft dezelfde aanloop. Of zie je dan meteen dat hij iets... Kan dat echt iets genetisch zijn? Ja, dat hij dezelfde manier loopt? Of, nee, of, ja, het, toevallig, ik heb vanmiddag met hem... geluncht. En het kwam zijn moeder, die kwam langs en die rende eventjes een stukje. En die rent precies zoals mijn dochter. Maar, en mijn zoon... Had hij de ruzie of? Mijn zoon die... Hij had wel amputatie. Mijn zoon die rent precies zoals ik ren. En dat is met trappen. Ja, dus een heleboel mensen die denken, oké, dat heb jij hem geleerd. Nee, ik heb geleerd waar je op moet focussen. Waar je moet, wat de curve van een bal doet. Mm-hmm. Maar zijn aanloop, ja, dat doet hij toch echt zelf. Maar dat heeft hij niet gekopieerd van jou? Dat hij gewoon gekeken hebt hoe jij het doet? Kijk, want rennen, dat doe je denk ik onbewuster dan een bal trappen. Toch? Ja, dat... zeker. Maar als jij... Hoe, het mooi hoe dat heb we je... echt die diepgang gaan van hoe je moet rennen. Hè? Ja. Zie je? Die zit, je merkt nu... Ja, nee, dus hoog niveau. Hier hoor je Affelay niet over. Hoor je Van Meulen niet over. Snap je? Ja, is het jou ooit wel eens opgevallen dat Affelay elke zin begint met zoals ik al zei? Die begint elke zin die hij uitspreekt zoals ik al zei. Dat is... Moet je maar zo eigenlijk gaan we opletten. We zitten wel op een uur. Weet nog een vraagje? Wat wordt het in Qatar? Ja. Gaan wij... Kijk, ik ben heel erg, en volgens mij Joop en Ferry in wat mindere mate. Ja, maar wij zijn wel groot Louis-fan. Ik heb echt het gevoel dat voor dit, juist omdat het een WK wordt dat nu al in opspraak is, dat we het gewoon gaan winnen. Wat denk jij? Ja, heeft dat winnen iets met feit te maken dat het een opspraak is? Ja. Nee, maar gewoon dat alles, het is een spraakmakend toernooi. En het dat Louis zijn laatste klusje, dat het nu gewoon gaat gebeuren. Ja. Heb je dat ook? Nou, ik denk wel dat we de beste coach hebben. Ja? Daar zitten haak en ogen aan, hè. Want zijn... Ben jij fan van Louis als mens? Ik ben fan van... de trainer van Gaal. En, maakt hem zo goed? Nou, de know-how van het spelletje. Ik heb hem ook meegemaakt. En het was toevallig de periode dat hij de eerste bondscoach was na lange tijd. Die zich niet wist te kwalificeren voor een eindtoernooi. Ja, dus Jason dan Mac kunnen we heel makkelijk zeggen van, hij kan er niks van. Nee, hij was toen gewoon... Hij behandelde de spelersgroep alsof het de 18, 19-jarigen waren met wie die Bij Ajax de Europa Cup 1 won. Maar know-how, voorbereiden, alles. Als ik dat afzet tegen Hiddink Advocaat, Rijkaard, Van Basten. Die heb ik bij Nederland zelf gehad. Ja, dan is hij echt buiten categorie. Ja. Alleen, wat Hiddink juist weer heel veel heeft. Hè, de warmte. De warmte. Het schouder. De arm om je heen. Dat had hij toen niet. Ja. En nu zie ik hem dat weer wel doen. En wat ik eigenlijk zo knap vind aan Verhaal is een oudere trainer. En we hebben een aantal oudere trainers in de Eredivisie gehad. Nog niet zo lang. En die doen eigenlijk hetzelfde kunstje wat ze 20 jaar geleden ook deden. En Verhaal, die is een aantal jaar uit het voetbal geweest. En die heeft continu rondgekeken wat er in het voetbal gebeurt. Want dat verandert constant. Ja. En dan met dit komen, met een nieuw systeem, dus niet... gaan verankeren in het oude Hollandse school. Want daar hoor je helemaal niemand meer over. Nou, nu komt hij met een supermodern systeem. Als oude trainer... Ja, daar heb je wel respect voor. Ja, zeker. Alleen zijn manier van communiceren met de media. Kun je over discussiëren? Nee, mooie tv. Ja, kijken graag. Zeker. Maar tegen Stekelenburg wel eens wordt het echt een beetje afzeikerig. Nou, snap je? Zo van... Eigenlijk niet zozeer bij de wedstrijden, maar die persconferentie. Dat... Ja. Maar hij heeft die... De pers, die hebben er geen verstand van.
Nee. Volgens hem. Ja. En ja, daar wil... Maar dan mag je nog wel normaal antwoord geven op vragen. Ja, vind ik ook, vind ik ook. Toch, maar geniet er wel van. Ik ook. Maar hoe gaan we eindigen? Worden we kampioen of wanneer gaan we eruit? En wie gaat er op doel? Dat zijn de laatste twee vragen. Die ik denk dat we... kwartfinale. Ja. En wie op goal? Niet verder. Ah ja, je vaak... ligt eraan tegen wie we moeten natuurlijk. Nou ja, ik vind dit wel een elftal wat mits het intact blijft, hè, qua fitheid. Mm-hmm. Kan wel iedereen verrassen. Dat heb je nu ook wel gezien in die wedstrijden. Ja. Ik heb het idee dat we het juist tegen de grotere landen goed doen. Ja, heb ik dus ook altijd. Ja. Ik denk dat als we tegen Brazilië komen, dan als we die pool ook komen, dan kan dat. Die pool, daar zie ik dat. Wat was het ook weer, Senegal? En nog twee. Ik ga door. Het gaat er wel aan die jongen voor mij. Het gaat maar en wie gaat er wel principe, hè? Oh, ja. Linie scoort. Pas weer. Of is hij oud? Nee. Of van Freiburg? Nee, de beste keeper moet op goal. Dan zeg ik Sillessen. Maar ik sluit een konijn uit de hoge hoed niet uit. Bijlo? Dat zou ik zomaar eens kunnen. Fitte Bijlo. Pierre, de laatste, want we zitten al ruim over een uur. Door. Wij zien jou ook wel eens bij Studio Voetbal natuurlijk. Is niet op vrijdagavond de ferry? Oh ja, we zijn vrijdag. We zien jou ook wel bij Studio Voetbal. En je bent altijd wel fashion gekleed. Broek vaak hoog aan de onderkant. Nee, wat heb opgerold. Jij, opgerold. Wat heb je momenteel voor sokken aan? Dat is een goede vraag. Nou, ik heb eigenlijk nooit sokken aan. Nou, nee. Want dat is heel mooi. Want wij hebben hier onze eigen sokken. Omdat wij jou altijd zonder sokken zien zitten. Een prachtig mooi paardje sokken voor jou. Eerste de beste sokken. Ik bedoel, ja, weet je, we willen niet onder druk zetten, maar het zou heel leuk zijn als je eens een keer aan doet op tv. Ja, dat wil ik best, maar je staat 39-41. Oh, red je dat niet? Ik heb 46. God kan lukken. Dan ga je als je een schaar hebt, dan kun je maar winnen. Bedankt. Lekker man. Doe eens een keer aan. Nou, Pierre, in ieder geval jij hartelijk bedankt. Nou, kijkers en luisteraars bedankt. Zeker. Het zit erop. Ja. Dit was ons experiment. Laat even weten wat je ervan vond. Hoe vond jij het, Pierre? Ik vond het leuk. Ja? Ja? Ja. Heb je het gevoel dat je anders hier kan praten? Ja, dan wel. Ben je nee, maar, ja, Tom. maar dat was wel. Is dat iets wat jou goed ligt als je gewoon lekker wat vrij uit kan praten? Ja, ja, zeker. Tuurlijk. Okay. Dat... kijk, hier maakt het allemaal niet zoveel uit. Nou. Nee, ik bedoel... Nee, het kan lekker, gaan makkelijker door elkaar heen. Het is het rommelige in een podcast is prima. Ja. Dat is wat minder makkelijk om naar te kijken dan wanneer dat je aan tafel zit. En je zou de rommel hebben van cameraman. Ja, absoluut. Ja. We gaan eruit met een knaller. En we vragen jou wel. We gaan er nog een keer. Je hoeft niet mee te doen, Pierre. Nee. Yeah! Kijk, ik hoor het nog niet. Oh ja. Pierre, want wij mochten niet doen alsof we onder de indruk waren van jou. Hè? Maar mag ik zo op de foto met je?